Welcome. This is the energy vibration Lezing for all Fish, Sun, Moon, and Rising signs. Welcome. This is de laatste week van de jaar 2016. De week begint vanaf 26 december tot en met 1 januari. En ik moet wel zeggen, bedankt voor de steun in dit jaar van 2016. Niet vergeten je Sun, Moon en Rising te gaan bekijken. We hebben de energy vibration van de vuur in deze week, maar je hebt de aarde element die ga je steunen. Het is fantastisch van wekens door de energy vibration van deze week is wel de vuur-energy. En dit is fantastisch van wekens doordat je eind, je reinig, maar breng balance ook naar iedereen om deze week te behandelen. De kleur is oranje, de engel is artsengel Meteran. Op maandag 26 december heb je een situatie met de geliefde of met de zakelijke partner. En dit is best wel goed vanwege doordat wat is hier aan de hand is dat daar zal veel liefde, omdat jij bent, jullie zijn mensen die verdeel liefde en het heeft mee te maken met either zakelijke partner of je relatie. En dit effect van deze partnerschap is best wel goed, oké? En misschien vind je dat het wordt kwijt geraakt maar hou vast. Het is gewoon soms dat mensen moeten op zijn eigen weg gaan om iets te verwerken met andere mensen en ze kamer te verwerken. Op dinsdag heb je de 4 van de cups en nog een energy van de cups. Dus dit is een emotional week voor jullie. En jullie zijn ook emotional mensen. Maar je merkt dat dit week is zwaar met emotion. Vanwege doordat je weet, daar is gewoon heel veel verandering. Dat is, dat komt in de volgende jaar. En daar ben je niet echt zo blij mee. Maar als je bent van plan een relatie te verlaten, moet je even eerst bedenken en wacht voordat en zorgen dat die andere persoon is ook die wil en die is klaar daarvoor om het los te laten. En als je dat moet doen, als je ziel krijgt dat dat moet je doen, dan doe dat. Op woensdag krijg je de has van de cups. En ik vind het zo fantastisch, omdat de universe stuurt gewoon heel veel liefde naar jou. Dus als je staat te vieren met mensen en zo. En dit is gewoon fantastisch voor jullie en dit is gewoon goed. En als we kijken, donderdag hebben wij de energy vibration van de voel en de zat. En de zat is de energy vibration dat je gaat gewoon weglopen van iets. En het heeft mee te maken met sommige mensen een zakelijke relatie, sommige mensen een samenwerking, sommige mensen een echte relatie, sommige mensen een vriendschap. Dus het is een emotional week voor jullie vismensen. En sommige mensen kunnen goed emotie hebben, maar sommige mensen houden een beetje vast om wat voor relatie het is. Daar ga je wat pijn van krijgen. Vrijdag hebben wij de 8 van de cups omgekeerd. Dat betekent dat echt je gaat een eind naar een relatie gaan zetten, oké? En het is zoiets als je zit daar na te denken en dan je hebt het accepteer in deze week. Dus het is zoiets als je zit daarna over na te denken en dan je hebt het gewoon geaccepteerd in deze week en denk ik loop hier weg van. Op zaterdag heb jij de energy vibration van de 7 van de zwaarden. En de 7 van de zwaarden is een tijd wanneer zoiets als, ja, ik kom tot een eind naar iets en ik accepteer het, oké? De 7 van de zwaarden is de tijd dat je realiseert dat deze situatie doet niks meer voor jou en het is tijd dat je loopt gewoon weg van.
Op zondag heb je de as van de zwaarden. Dus dit is echt een week van emotional verandering. Loslaten van dingen, loslaten van dingen. Dingen dat je houdt vast aan. Je begint los te laten, los te laten. En dat is het als jullie vismensen houden vast aan iets. Dan je realiseert dat het is moeilijk voor je om los te laten. En je begint nou om te zien dat het is tijd dat je loslaat. En je wordt hier triumphant uit over. Je focus voor de week, het wordt de 5 van Cups omgekeerd. Dus whatever situatie het was, de eind van een period, een situatie, je hebt het gewoon geaccepteerd. Je kijkt daar niet achter, je hebt het gewoon geaccepteerd. En het is een week waar je emotional situatie, je hebt het geaccepteerd en je denkt, oké, dat is het. Nou ga ik op een nieuwe weg in mijn leven. Dus dit is best wel goed. Algemeen lezen voor de laatste week van de jaar 2016, de week nummer 52. Ja, sorry, maar weet je wat is zo vreemd? Is dat 5 en 2 is 7 en de week is de number 7 energy, which is de zegwagen. Dus dat kom ik net achter. Oké, het is de laatste week van de jaar 2016 en we gaan de year op een positive energy vibration van wekens dat de zegwagen is hier en we hebben die goddess van de moon. En de energy van de goddess van de moon is zo fantastisch. Vanwege doordat als de goddess van de moon komt op, het is een tijd wanneer we connect met de moon, de energy van de maan. En de energy van de maan is altijd een feminine energy. En dat brengt balance met je femininiteit, maar ook het reinigt je energy. En het brengt jij nieuw energie. En dit is fantastisch als je gaat manifest in de tijd van de volle moon. Als we gaan even verder, we hebben de energie van melding. En als we hebben de energie van melding is wanneer je connect samen, zoiets als je gaat samen wonen. Dus ik hoop en ik wens voor heel veel mensen dat je gaat lekker samen wonen. Het is veel beter, het is veel goedkoper. Je gaat een nieuwe jaar beginnen. En voor de mensen die wonen apart en de een komt zonder werk, ga even samen wonen. En maak het best wel goed, omdat het is goed dat wij connecten met elkaar. Het is niet leuk als je bent alleen en eenzaam. Ja, als je heeft daarvoor gekozen, is het best wel goed. Maar het is goed als je gaat even je soulmate en je twin ziel opzoeken van wekens dat misschien is ze ook klaar voor jou als jij bent klaar daarvoor. As we gaan even verder, de volgende energy is de map shaper. En dat is die energy vibration van verandering. Oké, het is zo, het says, het is de eind van een oude jaar. En echt, de jaar 2017 is zo, het says, de jaar van de magie. En dit is de map van de magie. En met deze map, met deze nieuwe plan wat je hebt gekregen in je hand, kan jij gewoon magie in je leven brengen. Goed magic in je leven brengen. Niet zwarte magie, maar positive magic in je leven brengen. En positive energies voor de nieuwe jaar. En als jij begint even een nieuwe plan op te zetten voor het jaar 2017. Dit is de tijd wanneer je grijpt dat in en je gaat echt een strategie even gaan maken, even gaan opzetten voor de nieuwe jaar. En ik wens jullie echt een verschillende prachtige en een prettige jaarswisseling. En ik moet best wel zeggen bedankt voor alle steun in het jaar. En
Van alles, van alle thumbs up, likes, shares, bedankt. En ik wens jullie allemaal al de beste. Ik stuur jullie heel veel liefde en ik hoop om even in de nieuwe jaar even samen te connecten. Um, Alsjeblieft, deel deze video, stuur het even overal. Connect met ons in de jaar 2017. En ik hoop dat al je wensen en dromen come uit. En ik ga het zeggen, namaste, tot volgende jaar.